Een drokke en warme editie van het Friestraatfestival in Ljouwert. Duizenden mensen genieten van een verskato theatrale acts. Denk eens even na. De haatact is dit keer La Fabrique Royale. Een groep freerunners uit Frankrijk springt van gebouw naar gebouw. Het grootste evenement van Ljouwert moesten de bezoekers haar goed insmarren. En was de organisatie om net te volle alcohol te drinken vanwege de warmte. Na 3 keer een gay straight parade ben ik Joert Boortjes op parade in de Ljouwte Grijften. Onder de naam Pride Leeuwarden werd omtinken vregen voor thema's als vrijheid, emancipatie, gelijkheid en acceptatie. Ik wist het eerst net dat je gebeuren zou, maar vanmorgen bij Douwe Heringa in het programma op Omroep Friesland, ja, dat ik denk, nou, dan kregen we een om te zien. Maar heel mooie dag al hier.